Nederland. Een schoon clubje raadsleden, de Raad van Helm van Kloofwetenschap. Maar een raad is niks zonder een prins carnaval. Graag uw aandacht en knetterend enthousiasme voor de eveneens enigszins geblesseerde, maar zeker o zo enthousiaste prins van Knollenvreterschap. Daar is hij, ik ga aan de kant. Prins Marco de Lichten! De prinsenketting ga ik hem als eerste omhangen. Geef hem een applaus, prins Marco de Lichten. Goedenavond. Het is me een zeer grote eer om jullie een tweede jaar voor te mogen gaan in het carnaval in Knollenvreterschap. Ja, jullie zijn natuurlijk wel heel erg benieuwd, zeg maar, wie mijn adjudant gaat worden. Ja, daar heb ik best wel eventjes over gedaan, zeg maar. Ja, ik kan toch niet ontkennen, zeg maar, dat we vorig jaar een geweldig team hadden. Dus ik ga op zeker en daarom zal dit jaar wederom mijn adjudant zijn, Bram Esveld. Ik hoor dat ik zelf op de zeek heb. Dat je zeek op de zeek. Jongen, van harte. Hoe voelde jij een beetje prins Marco, de eerste van Knollenvreterschap? Nou ja, ook ik voel me eigenlijk zeer vereerd dat ik dus wederom gevraagd ben, want zo werkt het in Knollenvreterschap, je wordt gevraagd door het bestuur. Als ik het vorig jaar niet goed gedaan had, dan had ik nu dit jaar niet gevraagd geworden. Zijn er nog nieuwe dingen in het verschiet of zeg jij, we gaan op onze voet verder zoals we vorig jaar? Ik heb het net in mijn toespraak toen ik aangesteld werd ook al herhaaldelijk gezegd. Ik ga voor zeker. Dus ik heb wederom dezelfde adjudant. Adjudant Bram. En ja, het zal inderdaad, de lat ligt hoog. Dus de verwachtingen zijn ook hoog. Maar met Bram aan mijn zijde en een raad die er staat. Ja, denk ik dat het 2011... helemaal geweldig moet worden. Maar wat zou jij nou zeggen is de toegevoegde waarde voor de mensen uit Rommelpotterschat en uit Knollenvreterschat om te zeggen we gaan carnaval vieren en we gaan geen wintersport doen, we blijven niet thuis, we gaan carnaval vieren. Nou, ik wil niet zozeer zeggen dat het een toegevoegde waarde zou kunnen zijn, maar als ik uit het verleden gekeken en uit ervaring gekeken naar de wintersport kijk, dan doen ze overdag een klein beetje actief op die lange latten. En vervolgens gaan ze gewoon carnaval vieren. Ja, maar luister mensen, dat kunt u toch ook gewoon thuis in uw eigen dorpje, in uw eigen Knollenvreterschap. Ik denk, prins Marco de Lichten, als we het goed begrijpen, dan is het in ieder geval zo dat je vooral voorop stelt de saamhorigheid binnen Knollenvreterschap, binnen Rommelpotterschap, dat we het allemaal gezellig hebben, dat we een gezellige tijd tegemoet gaan. Dan denk ik, je kunt ze hier binnen Knollenvreterschap heel gerust laten wapperen. Ja, dat klopt. We kunnen ze inderdaad gerust laten wapperen. Maar het begint een beetje een cliché te worden, maar zonder mijn vrijwilligers die op alle fronten in alle activiteiten meewerken. En die laten ze daadwerkelijk echt wapperen. Want dan hebben we het over de handjes. En dan zeg ik op mijn beurt van jongens, het gaat allemaal geweldig goed. Maar als iedereen zijn steentje bijdraagt, dan laten we ze wapperen. En goed ook.
Kijk, en zo is het maar net. En ik denk dat niemand het beter had kunnen verwoorden als onze eigen prins Marco de Eerste. Wij vragen om vrijwilligers en wij vragen om mensen die alleen maar bij ons feest willen vieren. Bij ons in Knollenvreterschat en in het Rommelpottenrijk. Dat we samen met z'n allen gewoon een hele gezellige tijd vooraf kunnen gaan en met carnaval zeker kunnen beleven. Een prachtig bruidspaar. Leendert, hoe voelen wij je? Wil er nog iets zeggen? Laat ik het eerst zo vragen. Ik ben zo gelukkig, hè? Oh! Oh! Vooral naar Oh! Ja. S, wilde ik ook nog iets zeggen. Hoe voelen wij je? Laat ik iets vragen. Hoe voelen wij je nou? Echt geweldig. Ik ben blij dat ik het prijsbevecht gevangen heb. Goed om te horen. Leendert en S, een stralend nieuw boerenbruidspaar. Een bloemetjes gordijn mag het hele jaar maar hangen. En ook het paard daar in de gang, dat staat al maar te staan. Van uw vak van hem, maar van uw hart er in de kast. Toen dat wel op en af en uit zijn hoofd en in de last. En dan moet het eruit, de vlaat die wacht weer uit. Allemaal! Woehoe! 2, 3, het is carnaval. Laat ze maar wakkeren, en ik lachen. In ons Knollenvreterschat, ik ga met jou. Carnavalen, mijn vlakke wimpel, want je bent mijn grootste schat. Het is carnaval. Zijn we wakker, heel te wakker, in ons Knollenvreterschat, ik ga met jou.